heel goed. Wauw, dat is schuin. Ja, heel goed. Ik zeg juist cookie. Cookie, ja. En mooi glimlachen. Ja, kijk eens naar die leuke kikker van mij. Ja, ja, de kinderen van de John F. Kennedy School in Dordrecht gaan vandaag op de schoolfoto. Dan moet je zeggen cookie, zeg maar, of zoiets. En dat was dan wel grappig. En dan moet je dan juist om lachen en dan heb je wel een mooie foto. Ik zeg juist cookie. Cookie. Ja, mooi lachen. En een mooie foto, dat willen ze hier allemaal. Ze hebben zich dan ook goed voorbereid. Ik heb gewoon mijn sieraden uitgezocht. Leuke kleren aan te doen. Mijn haar heeft mijn moeder gisteren gedaan. Vooral mijn haar. En bijvoorbeeld mijn kleding. Bijvoorbeeld niet dat ik met iets sufs aankom, zeg maar. Dat vind ik wel belangrijk. Dus je staat heel lang voor de spiegel 's ochtends dan? Ja. Sta ik ook een half uur eerder op. Kijk, dit is mijn groep 8 foto. Super simpel, met een blauw schermpje op de achtergrond. Tegenwoordig kun je veel meer, zoals dit groene scherm. En dan kun je later beslissen wat voor achtergrond je krijgt. Bijvoorbeeld een tulpenveld. Of een mooi voetbalstadion. Of misschien wil je wel op de foto voor een strand. Kan allemaal. En die foto's worden dan hier bewerkt. Bij dit bedrijf fotograferen ze duizenden kinderen per jaar. Je kan hem wat warmer maken, een foto. Sommige heel bleek zijn. Ja. Daar heb ik vaak last van. Want niet alleen de achtergrond kan worden aangepast, ook je gezicht kan een beetje worden bijgewerkt. En ouders vragen steeds vaker aan de fotograaf of hij dat wil doen. De vragen zijn wel meer geworden, omdat mensen ook weten wat er kan tegenwoordig. Zoals puistjes in het gezicht of kind is net van de trap gevallen, heeft een blauw oog of heeft een bult. En heb je zo'n flinke pukkel, ja, die kan je natuurlijk eventueel in overleg met je moeder laten weghalen op de foto. Maar dat doen we altijd in opdracht van de ouders. Tegen betaling. Maar soms gaan de vragen wel heel erg ver. Zo zijn er ouders die vragen om een flaporoor weg te laten shoppen of een hazellip minder op te laten vallen. Maar we gaan geen blijvende karakter of eigenschappen van kinderen veranderen. Zijn kinderen gezet en komt dat op de foto uit, daar doen we ook niks aan. Dunner maken, doen jullie niet? Nee, daar doen we niks aan. We maken het iets mooier, maar we maken het niet helemaal perfect, strakke huidjes. En, dat niet. Nou, ik vind dat mijn foto wel iets kan veranderen misschien. Ja. Ik dacht dit misschien een beetje wegwerken. Dit minder glimmend maken. Dan wordt het uiteindelijk wordt het toch niet mooi. Of je blijft hetzelfde of het wordt juist minder, zeg maar. Dus blijf gewoon jezelf. Ja. Ik vind het wel een goed idee. Want bijvoorbeeld je hebt een pukkeltje of zo op je gezicht. Dan kunnen ze dat goed wegwerken. En dan hoef je zeg maar niet te schamen op die foto. En misschien wat dunner op mijn hoofd. Als ik denk, nou dat ziet er niet uit, dan wil ik wel dat ze dat er even weghalen. Misschien mijn tanden iets witter? Iets witter. Ik vind gewoon dat mensen moeten respecteren hoe je eruit ziet. En daar kan jij ook zelf niks aan doen. En als jij er gewoon zo uitziet, dan zie jij er zo uit. Klaar. Mijn ogen iets groter. Ja, nog ietsje. Nog ietsje. Zeg jij dus cookie. Eén ding is wel duidelijk. Alle kinderen willen er natuurlijk zo leuk mogelijk op staan. En hun ouders ook. Mijn moeder vindt het ook wel gewoon leuk. Dus ja, mijn moeder zou ook wel willen, bijvoorbeeld als ik heel lelijk op de foto sta, omdat ik dat expres doe of zo. Of ik ben zenuwachtig, zou ze dat wel jammer vinden. Het is toch wel voor de schoolfoto. En bij ons is nu ons laatste jaar, dus dan wil ik wel er extra leuk en zo uitzien. Dit doen wij natuurlijk niet, hè? Dat snap je. Nee, nee. Voor de lol kan het. Maar niemand wil er uitzien. Oh. Je schrikt niet?